Wat is hetgeen dat je echt wil bereiken? Geloof je dat je het zal bereiken? Laten de volgende woorden je motiveren in jouw missie. En als je iets wilt, spant het hele universum samen om je te helpen het te bereiken. Paulo Coelho. Goedendag, of beter, een lekkere dag toegewenst. Ik ben Brynowski, welkom bij mijn YouTube kanaal over groei en positieve motivatie. En als je iets wilt, spant het hele universum samen om je te helpen het te bereiken. Paulo Coelho schreef dat heel mooi in zijn boek De Alchemist. Zijn boek en het verhaal van Santiago, dat is de hoofdpersoon, hebben mij motiverende inzichten gegeven. Ik geloof dat het ook jou motiverende inzichten kan geven. Ik deel graag in grote lijnen wat voor mij de belangrijke inzichten waren van dit boek. Even wat achtergrondinfo. De Alchemist is een klassieke roman waarin een jongen genaamd Santiago op reis gaat om schatten te zoeken bij de Egyptische piramides. Dit nadat hij er een terugkerende droom over heeft gehad. Op zijn reis ontmoet hij mentoren. Wordt hij verliefd en leert hij iets heel belangrijks. En dat is wie hij is. En hoe hij zichzelf kan verbeteren. En zich kan concentreren op wat hij er echt toe doet in het leven. Deze journey van Santiago heeft mij laten inzien dat je open moet stellen voor tekens of omens in het Engels die in je leven zich kunnen voordoen. Niets gebeurt zomaar. En als je dat beseft, ga je beter weten wat de volgende stappen zijn in je leven. En als je iets wilt in het leven, dan is het jouw verantwoordelijkheid om op te staan en iets eraan te doen. Te vaak laten mensen het lot hun dagelijkse acties bepalen. En hopen diezelfde mensen al te veel dat het uiteindelijk goed komt. In Santiago zijn zoektocht leert hij de essentiële wijsheid door naar zijn hart te luisteren. De voortekens of omens leert hij lezen die verspreid staan op zijn levenspad. En hij leert vooral zijn dromen te volgen. Dat doe ik ook op mijn levenspad. Met mijn gezin, het werk, bij het maken van deze video's en alles dat ik onderneem. Nu jij, ben je ready om actie te ondernemen om te bereiken wat je wilt? Denk eraan. En als je iets wilt, spant het hele universum samen om je te helpen het te bereiken. Paulo Coelho, de Alchemist. Oh ja, even tussendoor. De Alchemist wordt in het boek beschreven als een wijs man die lood in goud kan veranderen. Een beetje kort door de bocht, als je meer wilt weten, begin dan met het lezen van De Alchemist. Vond je dit een motiverende video? Geef dan de lobby door een duimpje omhoog. Ik wil je bedanken voor het kijken. Ik wens je een vreugdevolle dag toe. En zie jou bij de volgende video. Lobby. En als je iets wilt, spant het hele universum samen om je te helpen het te bereiken. Paulo Coelho.